Hey, vandaag ga ik je tonen hoe dat ik de vloer geleid heb op de zolder. Ik peesde, oh, dat is maar 2, 3 uurtjes werk, dat gaat heel rap gaan. 2 dagen. 2 dagen ben ik door aan bezig geweest. Er zitten vloeken, zuchten, schreeuwen, quotesie. Van alles, al dat je wilt. Ik heb opgezien, je kunt niet geloven. Ik versta niet dat ze naar de maan kunnen vliegen, maar gewoon een simpele vloer maken die gewoon makkelijk in elkaar te steken is, dat bestaat blijkbaar nog niet. En dat versta ik niet. Of, ik weet niet dat dat is, maar misschien heb ik gewoon niet begrepen hoe dat werkt. Dus moest er hier kinderen zijn in de zalen, die me kunnen zeggen, vind dat ik juist te verkeerd doe, laat het me weten. Want ik heb nog heel veel vloeren te gaan en ik zie het al helemaal niet meer zitten. Maar voilà. Geniet je ermee met het leggen van de vloer, want het ziet er allemaal heel simpel uit van hier. Maar op het einde ga ik je tonen dat het toch niet zo gemakkelijk was. Pas op, ik kon het nu al zeggen. Ik heb nogal gezucht en gevloekt. Sorry. Godverdomme! Jongens toch! Echt hoor! Oh. En. Godverdomme toch niet, ja. Oh. Vind toch. Dat deed echt wel zeer, hè? Maar echt hoor, jongens toch.